Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, en vandaag zijn wij met mevrouw Ansari. En mevrouw Ansari, hoe gaat het met u? Alvast ook een fijne nieuwjaar voor u toegewenst. Ja, ook naar jou toe, het allerbeste en gezondheid over alles. Volgers, kortom, heel Suriname, ondanks hoe moeilijk we ook hebben, laten we ons best doen, de hoop niet opgeven. En 2025 is het sprankeltje hoop van alle Surinamers om kennis te brengen in het beleid, in het zesdagenbeleid, in het beleid waar ik vaker het afgelopen jaar aangeef dat het alleen maar voor de rijke mensen zijn. Een beleid dat onvriendelijk is voor de minder daadkrachtigen. Een beleid dat volledig onvriendelijk is voor de volksgezondheid. Een beleid dat het onderwijs volledig in de war gooit. Een beleid dat wij steeds tot de ontdekking komen, los dat we elke dag moeten ervaren dat we niet eens behoorlijk brood op de planken brengen, we tot slotsom komen. Wat gebeurt met het land? Zitten ze het land uit te verkopen? Kijken we naar berichten in de krant over de deal met een of ander Chinese bedrijf. Maar goed, ik kan daar niet in-depth op ingaan omdat het nog niet naar DNA is gekomen. En ik denk niet dat men dit gaat uithalen om zeker dat deel van die ondertekening met een of ander Chinese bedrijf DNA niet gaat passeren. Volg je de berichten, maatschappelijke groeperingen van deskundigen, er is geen één die zegt het is oké. Dus laten we dit beleid dat nu wordt voortgezet en een paar maanden voor de verkiezing, ja, men dit allemaal gaat doen, het is onkan, absurd. En dat sprankeltje hoop dat het volk heeft om dienst te brengen 25 mei, we zitten de maanden, weken, dagen, uren te tellen. Mevrouw Ann, we weten allemaal dat er bijkans 3 miljard geld zoek is. Heeft u intussen een antwoord gehad daarop? Zoek wil ik niet zo benadrukken. Ik heb heel concreet, duidelijk, met simpele woorden de minister van Financiën gevraagd. Er is een bedrag van bijna 3 miljard SHD dat niet is geboekt, ja, vanuit Financiën. Maar de stukken die ik van Financiën heb kunnen krijgen, kloppen niet. Ook mijn schrijven, de minister heeft beantwoord, een hele dikke pil, ook daar kan ik niet eruit halen. Uiteindelijk heb ik via de voorzitter van DNA heel beleefd gevraagd, voorzitter, help u mij om de minister te vragen. U bent hier om ook de DNA-leden te beschermen, bij te staan. En wanneer zaken onduidelijk is, zeker voor mij dat van belang is voor land en volk, ik geen antwoord krijg, zal ik blijven stressen. Tot op een week terug hoorde ik de minister in DNA aangeven dat
hij aangeeft de cijfers zijn niet correct of het is niet duidelijk, worden in dezelfde strekking. Ook in de media gaf hij aan dat hij de stukken gaat sturen. Dus daar wacht mevrouw Ansari erop, omdat tot nu toe de minister mij niet kan aangeven waar het geld is gekomen. En ik sta op even tussen. Oké. En mevrouw Ansari, als we kijken naar Kommerwijnen, er zijn ook heel wat zaken daar gaande. Momenteel is ook dus, ik heb vernomen, een sluis, de Jaglus, die momenteel is bezig onder werkzaamheden. De mensen kunnen niet daar rijden. Ze moeten een hele omweg maken, maar het is een zaak die zich al jaren voordoet. Er is elke keer een probleem daar. Heeft u tenminste al dat alles bezichtigd wordt in een garage? De recente ontwikkeling dat ze daar gaan aanpakken, ben ik nog niet geweest. U weet, noodhulp was een container daar geplaatst. En dat was toen een noodhulp. En ik heb nog niet de juiste informatie, dat zal ik zeker oriënteren en contact leggen met UW. Uiteraard, als ze het gaan maken, zou ik zeggen toejuichen. Als ze het gaan doen zoals het moet. Maar u begrijpt, het vele ongerief, omrijden, benzineprijs, dat zal niet makkelijk zijn voor de gemeenschap. Maar om in Kommerwijnen te blijven even, nogmaals, als ze het nu aanpakken, juich ik het toe. Maar Kommerwijnen, ik was van de week naar Zorgvliet. U weet, ik heb een aantal keren tijdens deze nieuwe regering aangegeven dat met de vorige regering het rehabiliteren van de panden die lag daar weg, zouden er dus nieuwe tegels geplaatst worden. En de tegels van Pandilakdari zouden dus voor de weg van Zorgvliet, wat ze noemen Wallerweg. Helaas, in de afgelopen 4 jaren zag ik tegels opgehoopt, of het nou voor OW daarop Meerzorg, op een hoek ergens ook op Meerzorg. Maar steeds vroeg ik ook, waar zijn de tegels naartoe? Maar alles waar ze naartoe zijn gegaan, I don't know. Maar belangrijk is dat de Wallerweg is betegeld. En wat krijg je in de Wallerweg afgelopen dagen? Auto's liepen vast. Ik heb de DC gebeld afgelopen weekend. Hij had beloofd dat hij het zou trappen, machine sturen. Ik heb hem ook gezegd, commissaris, dat u gaat krabben van. Maar u begrijpt zelf, het continu krabben van de weg zonder aan te vullen wat de grote gaten zijn. Wat ga je straks krijgen? Een grote modderpoel wanneer het regent. En ja hoor, ik werd afgelopen weekend gebeld hoeveel auto's vastzitten. Ik had de DC gebeld, hij had ook gezegd dat het wordt opgevuld. Ik heb na weekend tot op dit moment nog geen update. Maar ik krijg ook informatie waar ze mij bellen. Mevrouw Sani, er is een hele hoop wees, iets schademateriaal, zand of schelp. Maar mevrouw Sani, volgens mij verdampt het. En ik zeg van, maar hoe bedoel je? Wij zien het niet meer waar het was opgeslagen. Dus naar welke wegen zijn het gebruikt? Ja, ik weet het ook niet. Ik heb daarover wel de minister gevraagd van UW. Hij zegt, het klopt niet, ze zijn bezig de wegen te maken of whatever. Weet u, er kunnen zoveel theorieën, mooie verhalen, maar de praktijk ligt daar. Laten we kijken naar het project dan. Het is een landbouwgebied. Mensen proberen landbouw te doen om te overleven. Hoe vaak hebben we niet gevraagd om die weg daar te onderhouden? En de klachten wat ik ook krijg, Meerzorg. Ik wil het eigenlijk niet zo opzommen, maar er wordt met 2 maten gemeten om wegen met die havenwees te verharden. Waar mensen denken, laat me het zo noemen, geen politieke loyalisten of friends and family of whatever je het wil noemen, er wordt selectief daar de wegen onderhouden en dat kan niet. Daarnaast, om maar in Kommerwijnen te blijven, ik zal het zeker via het medium beluchten. U weet, ik had een poosje hier
in een openbare vergadering de minister van GBW gevraagd. Minister, informatie bereikte mij dat daar op Ellen, waar de strook mangrove groeit, als functie om de dam daar te beschermen, het hele project, delen van Kommerwijnen te beschermen, wordt uitgegeven. En uit monden van de minister die gaat onderzoeken en als het zo is, zullen ze het intrekken. Ik word van de week geconfronteerd met foto's waarop het koop staat. Dus ik wacht nog op een openbare vergadering. Of straks over 2 weken bij de begrotingsbehandeling. Ik had geen antwoord waar ik een jaar terug hier met stukken waarbij achter Tamarillo tot Oleane kreeg. Ja. 62 hectare binnen een maand goed was gekeurd voor een prominent figuur van Kommerwijnen. En na een maand heb ik de stukken waar dat terrein als onderpand wordt gebruikt. En gaande de rit krijg ik de vele klachten van de bewoners. Het is achter Tamarillo dat het naar Oleane Creek, wat vroeger bekend was, delen van LOC, waar mijn landbouw doet. Ik ben gaan oriënteren, trucks gaan op, af, aan, zand wordt daar allemaal uitgegraven. Zo zie je me weer. Dus, nogmaals, om een korte samenvatting, bijna 5 jaar regering Loodswijk Santoki. Wanneer ik steeds zeg, wollige verhalen, klopt niet met de realiteit, dan is dat iets. Ik kijk uit naar de komende begrotingsbehandeling. U weet, we hebben recent de goedkeuring gegeven aan de wijziging van die stelsel, landelijke evenredigheid. We hebben met z'n allen de wijziging van de waarborgsom, wat constitutioneel hof had aangegeven, omdat een politieke partij had aangegeven dat het veel te doen is. Er is zeker bijna 50% daar vermindering en het besluit is genomen door de meerderheid. Dus nu is onze aandacht volledig naar de voorbereidingen. Er is vanavond een launching van het ministerie van Visa over het hele voorbereiding van de verkiezingen. Ook wat die landelijke evenredigheid inhoudt. En we hebben nog 4 maanden te gaan. Laten we met z'n allen, elke Surinamer die de plicht heeft om te gaan stemmen, moeten gaan stemmen. De politieke partijen die ook een verantwoordelijkheid heeft om toe te zien dat alles goed gaat, werkelijk inhoud te geven, dat die verantwoordelijkheid op hun rust. Maar vooral de regering, het ministerie van Binnenlandse Zaken, die daar volledig verantwoordelijk is, moet daar ook allemaal alles op aan zetten. Ik moet nog even natrekken, want ik krijg de klachten, bijvoorbeeld de Tamarillo. Je hebt daar in het centrum 4 locaties waar je kan stemmen. Bij TSB, bij de openbare school en bij de schoolgemeenschap Tamarillo, Mandelweg. En de klachten die ik nu kreeg, het kijken naar de kiezerslijsten, dat mensen van het Tamarillo centrum helemaal naar Sinabo, Siparipapo gaan stemmen. Dus de vraag is, ik zal dit nog zeker aan de orde stellen, want de vraag is, hoe kan dat? Waarom maak je het moeilijker voor mensen? Laat de mensen in hun buurt stemmen waar ze wonen, tenminste dat was in het verleden. Er kunnen natuurlijk wel wat uitzonderingen, maar zoals ik de klacht krijg vanuit het veld, dat het niet om uitzonderingen gaat. Dus ik wil dat wel nog aan de orde stellen hier in Diana. Dus nogmaals, er zullen nog wat wetten, als ik kijk, vanuit het ministerie van FVV. De wetten heb ik ook zo'n beetje doorgefietst.
kijken naar de inhoud van de wetten, zeg ik als commissielid, want ik ben lid van de commissie van LPV, dat we wel eraan moeten werken. En dat zeker de initiatiefnemers, de mensen die dus bij de wetten komen, ook de volle ondersteuning moeten geven, dat de koren overleven. En het groot of het allerbelangrijkste is de begroting van 2025. Kijkers, u heeft het gehoord, dat was mevrouw Ansari. De mensen van Kommerwijn, ik hoop dat alles ook goed komt, mevrouw Ansari. Natuurlijk, want het is een hele omweg dat zij moeten rijden. Klopt, het is een hele omweg. Denk maar aan de uitgaven voor benzine. Ja. En ik hoop dat ze met man en macht eraan werken. Niet onnodig tijdverspilling. En in principe dag en nacht eraan werken. En dat kan. Dus ik zou zeggen, toch aan het volk een beetje geduld. Als het niet nodig is, ja, je kunt de oversteek doen via Wilsberg. Ga met elkaar poelen wat je vervoer betreft. Om in die tijd dat men bezig is, de weg daar in orde te maken. Ja? Jij moet je brood gaan verdienen, je moet aan het werk. Je zal alles op alles moeten doen dat je je werkplaats bereikt. Waar je vroeger misschien 6 uur moet vertrekken, zal je nu misschien 5 uur of half 5 van huis moeten vertrekken. Geen makkelijke job. Dank. Kijkers, dat was mevrouw Ansari. Ik dank u wel voor het kijken. Vergeet jullie niet te liken en te abonneren op Kulturu TV. Ik ben Krishna Lakpat en ik wens u een fijne dag verder. Altijd dichtbij, je sap vatten in Meati, Srana. Altijd dichtbij, je sap vatten in Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland. Yeah.
vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No hornot lo tambribi no srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland.